worden hier ook goed verzorgd. En ik heb een goede oppas en alles. Nu mag ik niet meer klagen. Triamant is een woonzorgcentrum waar dat wij ouderen zo lang mogelijk zelfstandig laten wonen. Dit wil zeggen dat wij beschikken over zowel flats als woonzorgkamers. Dus de bedoeling is eigenlijk dat mensen bij ons toch zo lang mogelijk zelfstandig kunnen wonen, een beroep kunnen doen op de nodige zorg. Dus wij leveren zorg op maat, zeg maar. De gebouwen zijn opgedeeld in een mooie architecturale omgeving en zijn eigenlijk opgedeeld in verschillende kleinere gebouwen. De gemeenschap bij ons leven met 12 tot 14 personen. Dit zorgt ervoor dat men niet het reftergevoel krijgt, maar dat men eigenlijk een beetje het gevoel krijgt alsof bij u thuis. Dus het feel-at-home gevoel is bij ons zeer belangrijk. We hebben partners waarmee wij samenwerken. En er is Vespa-verhuur onder andere. Er is onder andere het Grand Café, dus we hebben een restaurant hier op de site. We hebben een bed and breakfast met een aantal kamers waar dat wij ook op toerisme mikken. We gaan nog uitbreiden, we gaan nog 60 flats bijbouwen. De bouwwerken daarvan starten volgend jaar. En daarbij komen ook een aantal eensgezinswoningen. Dus woningen voor gezinnen met jonge kinderen. Zie het naast, maar dat meldt op tv.